Het bestuur van FC Groningen ondersteunt komende vrijdag de boycott van zijn supporters voor de uitwedstrijd tegen Excelsior. De supporters blijven niet thuis vanwege de slechte prestaties van de FC in uitwedstrijden, maar vanwege een verplichte buscombi die opgelegd is door burgemeester Abu Taleb van Rotterdam. Aanleiding voor deze vervoersregeling is een incident dat vorig seizoen rond de wedstrijd plaatsvond. Toen enkele supporters met vuurwerk gooiden, werd meteen een hele groep van 60 supporters teruggestuurd naar het noorden. Uit gesprekken tussen FC Groningen en de gemeente Rotterdam bleek achteraf dat de lokale politie fouten had gemaakt en dat verdere maatregelen onnodig waren. Tegen de verwachting in werd nu echter toch een buscombi opgelegd. En in die gesprekken, die evaluatiegesprekken die zijn geweest, is er ook gesuggereerd door de politie Rotterdam dat er dit jaar van een verplichte buscombi geen sprake zou zijn. Dat er meer tijd ook geïnvesteerd moest worden in de relatie tussen supporters en politie. Nou ja, van dat alles is helemaal niets terechtgekomen. En als een soort van dictaat is dit opgelegd aan de supporters van FC Groningen. Daar zijn we het absoluut niet mee eens. Opvallend is dat enkele weken terug geen buscombi werd opgelegd voor supporters die na de wedstrijd tegen Feyenoord in Rotterdam reisden. Mede daarom stuurde FC Groningen een brief naar de gemeente Rotterdam om te protesteren tegen de combiregeling. Daarop kwam tot nu toe geen reactie. Een burgemeester in dit geval van Rotterdam mag van onze supporters verlangen dat ze zich fatsoenlijk en correct gedragen. Dat onderstrepen wij, want dat vinden wij namelijk ook. Maar mogen wij ook van een overheidsinstantie, in dit geval de gemeente Rotterdam, verwachten dat ze zich ook fatsoenlijk gedragen. Dat ze onze supporters serieus nemen en dat ze in ieder geval reageren op brieven en telefoontjes van ons. En dat is niet gebeurd en daar heb ik eerlijk gezegd geen goed woord voor over. De directie van FC Groningen zal vrijdag tijdens de wedstrijd een statement maken door per buscombi naar Rotterdam te reizen en de wedstrijd te volgen vanuit het verder lege gastenvak. Meer over FC Groningen en de sportieve malaise ziet u in Oog Sport na het nieuws.